welkom. Ik zou wel zeggen, ik heb ongelooflijk slecht voorbereid. Dus je kunt jullie gaan als aanzoeken. Maar ik probeer iets te zijn en een beetje improviseren. Ik heb al vaker een draadje gehouden, dus dat zal wel goed komen. Easy can see. Dit is eigenlijk de enige reden dat ik hier sta, is omdat ik samen met Martijn dit boek heb geschreven. Ik wil even de zaal proeven. Wie van jullie heeft dit boek al helemaal of grotendeels gelezen? Oké, want dit is eigenlijk zeg maar de beginnersessie. Er komt er straks nog één. Of de beginnersessie, dus ik ga proberen leuke dingen te vertellen. Wie heeft dit boek wel al van gehoord, maar het ligt nog steeds op de to-do-list, of de to-read-list? Ja, maar even die namen, dat zijn hele belangrijke mensen voor mij. Want dit is een bekend eigentijds verschijnsel. We hebben te weinig tijd, want tijd is het enige schaarste. Dus er zijn mensen die willen van zo'n boek lezen, maar het komt er maar niet van. Nou, speciaal daarvoor zijn Martijn en ik nu bezig. Het is eigenlijk al af, dat moet alleen nog even op de markt komen. Bezig met zo'n mini-boekje. Dat heet een kleintje initiatie. En dan kun je het hele verhaal in een half uur lezen. En dan hoef je nog maar één trein te missen of je bent alweer een boek kijken. Nou, is dat niet leuk? Goed. Ik ga zo meteen beginnen. Maar er is even een leuk verhaal met jullie delen dat het gebeurd is. Ik ga natuurlijk niet uit het boek voorlezen of doseren. Ik hoorde van een leuk verhaal dat ging over een man, een doodgewone man, die woonde in een doodgewoon huis, de lucht in een flatgebouw. En dat was een huurhuis. En hij kwam op Twitter tegen dat zijn woningbouwvereniging, die zat ook op Twitter. Hij dacht, dat is leuk, die ga ik volgen. En hij werd ook teruggevolgd ook, dus hij was helemaal blij. Hij dacht, ik ben modern en de woningbouwvereniging ook. We leven in een nieuwe tijd. En 3 maanden later staat die man op een vrijdagmiddag in de lift. En ergens tussen 5 en 6 hoog ging de lift ermee stoppen. Dus hij drukte op het knopje van noodalarm, maar dat deed het niet. Toen dacht hij, weet je wat, ik heb een smartphone bij me. Dus hij ging een tweetje sturen naar de woningbouwvereniging. Hallo, ik ben Pieter, ik zit vast in de lift. Dat een adres tussen 5 en 6 hoog. Durft vraag. Hij had gewoon rechtstreeks een tweet gestuurd naar de woningbouwvereniging. Maar hoe dat verder met hem afgelopen is, dat weet de woningbouwvereniging nog steeds niet. Ze vermoeden dat hij er wel uit is. Want bij die woningbouwvereniging lazen ze die tweet pas 3 maanden later. Zo gaat het vaak. Skelet in de lift. Verhaal van leuke kennis. Ik. Wacht even. Wie kan mij helpen? Wie is er al met die mensen? Of gaan we het niet allemaal tegelijk? Wat wil je gedaan hebben? Daarom hebben we dus geen Mac. Alles ik wou even naar de website. Even naar Google. Van even escape indrukken als dat erop zit op die Mac. Ja, dat is een verminderd gezag. Heel mooi. Ik ga even. Kijk, doet hij het nou of niet? Wat wil je? Ik wil even iets volstrekt nutteloos laten zien. Want nutteloze dingen zijn vaak gewoon leuk. En soms. Ondanks dat het nutteloos is, kun je er toch nog iets via een omweggetje van leren. Volgens mij, ik weet niet of het helemaal overkomt, kent iedereen in Nederland deze website? Google. Ja, die wel. Ja. Wie komt er wel eens? Goed. Dus ik denk dat iedereen in deze zaal afgelopen 2 jaar zo'n beetje elke dag op Google is geweest. Dus we zijn allemaal echte Google-experts. We weten hoe dat werkt. Maar ik heb nu van een paar rare gasties, van die figuren die hier bij Permanent 30 zitten, heb ik een paar gekke dingetjes geleerd. Bijvoorbeeld als je tilt indrukt, dat is nu niet zo heel goed zichtbaar, dan gaat hij scheef staan.
Dat is natuurlijk volstrekt helemaal nutteloos. Maar het kan nog leuker worden. Dus waarom zegt die Google? Eens even kijken. Die Google wel. Want ik heb ook wel eens gehoord dat het alleen werkt in Google Chrome. Hier, dat doet het hier niet. Nou, wat denk je hier? Nou, als ik dit thuis doe op mijn Google Chrome, dan gaat dat hele beeld helemaal mogelijk bekijken. Helemaal in de ronde. Heb je helemaal niks aan. Maar kan leuk zijn. En het verrast is, ik heb dit een keertje, een paar maanden geleden, voor een zaal vol met 100 ambtenaren gedaan. En helemaal niks nadeel van ambtenaren, zelfs niet bedoeld. Maar mensen niet zoals hier, die echt met één of twee benen in de nieuwe wereld staan. Hallo. En wat een aanname. Ja. Ja. Nou, ik neem aan dat jullie hier met één à twee benen in de nieuwe wereld staan. Ja, maar dat ambtenaren dat dus niet zijn. In die zaal. Jawel, natuurlijk wel. Maar in die zaal toevallig bijna. Oké. Dat is wel een goede idee. Goed bloedrukverhogend, zo'n sessie. Nou, er zijn wel meer van die flauwe grapjes. Ja, als je met maps van Japan naar China gaat. Ja. Wat gebeurt er dan? Dan moet je de jetski de Stille Oceaan oversteken. Ja. Dat is de route blijven. Nou, wat je ook kan doen met Google Maps, dan kun je gewoon dat hele boel helemaal in elkaar stort. En dan leg je Google pagina in losse delen. En dan kun je dat met de muis nog omhoog trekken ook. En inclusief de zoekbalk, dan kan je op zijn kop even intikken en dan komt er nieuwe informatie naar beneden rollen. Nou, als je dat nog nooit gezien hebt, dat ziet er heel spectaculair uit. En dan kun je op verjaardag kun je gewoon mensen blij mee maken. Dan moet je gaan naar Google Gravity, maar dan moet je niet bij zoeken, maar bij doe een gok. Als je dat thuis wilt proberen. Nou, dit is allemaal leukigheid, maar de grap die erachter zit is dat wij allemaal Google-experts zijn. We denken het te weten, maar ook als je denkt iets te weten, kan het soms wel het best wel zijn dat je het nog niet weet. Of dat je niet alles weet, dat er geheimen zitten. En als dat voor een Google geldt, dan geldt dat ook voor bijvoorbeeld je beroep. Je bent misschien met een bedrijf bezig. Omdat je verkoopt persiebonen en je denkt dat je alles van persiebonen weet, omdat je er elke dag mee bezig bent. Maar dat hoeft helemaal niet zo te zijn. Er is altijd wel wat kennis, er is altijd wel verborgen kennis. En de truc is dat je dat tegen moet komen. Je moet er open voor staan om het tegen te komen. Of nog beter, je gaat het bewust opzoeken. En dat vind ik ook zo leuk, als een permanent beta hier. Er zitten allemaal rare mensen van, aparte mensen van andere achtergronden. Juist door die kennis te combineren, kan iedereen wijzer worden en dan kunnen mooie dingen uitkomen. Ander voorbeeldje. Ik ben heel ouderwets. Ik heb een Nokia. Wie van jullie heeft allemaal een iPhone? Ja, kijk. En jullie zeggen ook allemaal WhatsApp? Ja. Wie is er net zo ouderwets als dus ik en doet nog af en toe of heel vaak sms? Ook wel. Ik heb iets heel maks ontdekt, voor twee weken geleden. Als jullie even een smsje willen sturen, net alsof, want ik weet ook niet zeker of dit aan mijn toestel ligt, of het aan het Nokia ligt, of aan mijn provider, maar wellicht is het bij elke sms. Dus pak gewoon via je telefoon en doe even alsof je een smsje stuurt, nieuw bericht. Dan ga je iets, ja, ik vind het fascinerend. En dan tik je gewoon in hallo. Bij de tekst. Ja, alleen met woord van hallo. En bij mij staat naar mijn beeld dat ik 155 lettertekens heb gebruikt. Kunnen jullie dat ook zien? 560. Voor mij geeft hij dat niet aan. Niet arm. Nee, bij mij wil het niet zien. Nee, bij mij geeft hij überhaupt geen aantal aan. Ja, 560. Oké. Okay. Nou, degene die het wel hebben. Als je nu eens intikt, een E met een trema, een E omlaag. Wat er dan gebeurt? Hoort toch wel, ja. Eén teken. Ja. Kijk, nou, wie had dat dan gezegd? Nou, er zijn er twee. Degene die het nu op mijn eigen telefoon zien, of misschien later nog eens checken. Ik had net 155 tekens, ik heb één omlaag getikt en nu opeens heb ik
64 tekens over. Dus die omlaut kost mij 90 tekens van de 160. 90. Nou, ik kwam, daar denk ik misschien van, ja nou in, lekker belangrijk. Nou, ik zat een paar weken geleden in Kroatië. En daar tikte ik van, ik moet zuinig zijn met sms'en, want ik zit in Kroatië. En ik ben, ja, als ik hou van taal, dus ik ga Kroatië, doe ik netjes met puntjes schrijven. En vloep, mijn sms'je kost 60 cent vanuit Kroatië. Dus alleen al die trema kost me 30 cent. Nou, is voor jullie, als je een bundel hebt, een sms'je 1 cent. En als je boven de bundel zit, of je hebt geen bundel, is het tussen 20 en de 30 cent. Kennelijk weten die providers voor elke teken gemiddeld, voor elke omlaut, gemiddeld een paar cent in rekening te brengen. Nou, dat keer een paar miljoen sms'jes per dag, dat is nogal wat. En dan zou je kunnen denken van, het is gewoon puur een technisch probleem voor. Maar nou ga ik A-omlaut intikken. Ja. En doe dat dus A-omlaut. Dan gebeurt er iets geks. Dat is, een A-omlaut is bij mij maar 1. Nou, je moet een beetje gestoord zijn om dit te ontdekken. Sorry. Ik wou niet zeggen. Nou, moet je gewoon niet ontvallen. Sorry ervoor. Nou, voor mij en voor jullie is dit een redelijk. Dit is echt een futiliteitje. Maar als je erover nagedenkt. Ja, het is net zoals die ene dag wachten wat de banken doen met geld te maken en dan samen daarmee miljoenen. Ja. Maar goed, je moet het maar zien, want meestal zie je het niet. En dan wordt er bijvoorbeeld 1 sms'je, wordt 2 sms'jes. En waardoor je de tweede pagina, of voor 2 en 3, waardoor je een tweede pagina extra betaalt. Dit loopt gauw in de miljoenen. Maar het is een futiliteitje. Als ik dit nou 15 jaar geleden had ontdekt, en ik zou hem zeggen van, weet je, ik ben hier principieel boos over. Want volgens mij doen die telefoonbedrijven dat expres. Ik ga hier werk van maken. Nou, daar kon ik werk. Dan kon ik volgens mij opbellen. Nou, de helpt wie er van helpt is. Of ik kan brieven sturen. Dus weet je wat? Ik ga naar de krant toe. Ik ga een aantal kranten bellen van ik heb een schandaal. Of ik ga Nova bellen, ik heb een schandaal. En dan zeggen ze, grap. Een trema is geen schandaal. Dus dat werkte niet. Ik kon dat niet kwijt, dat verhaal. Dat ging gewoon niet. Dan ik kan hele kranten aflopen. Ja, het enige wat ik kan doen is, ik kan het aan mijn bekenden vertellen. En die denken, ja, leuk verhaal, even lachen, maar die zijn het nooit weer vergeten. Dus het schiet niet op. Nou, we leven nu in een nieuwe tijd, waarin als ik morgen een blog schrijf, en ik kan het leuk opschrijven, maar kan ik wel doen. Dat mensen dit grappig, mensen die nu zitten te lachen, die kunnen dat met, als ik dat ga tweeten, die kunnen dat met 1 tik doortweeten, of die kunnen dat op de Facebookpagina. En dan kan het dus gebeuren dat als ik het vanavond opschrijf, dat morgen een paar honderdduizend mensen dat weten. En als je erover na gaat denken, dat is een, ja, naar mijn idee is dit een waanzinnig groot verschil met de wereld van 10 jaar geleden. Dus ik ben eigenlijk wel blij met deze wereld. Ik zie deze wereld als, oh, help, wie was mijn help? Sure. Help dus. Je bent echt veel beter dan die help. Ik neem me gewoon met mijn PowerPoint weer. PowerPoint is ook heel ouderwets, hè. Dan moet je echt een beetje achterlopen zoals ik. Dan maak ik PowerPoint. Moderne mensen gebruiken het doen geesten. Moet je toch niks juist? Ja. Ja, dat kan ik. Dat kan ik. Ja, en ik schrijf over nieuwe technologieën, over nieuwe media. Oh. Nou, over de impact met name. Oh, oké. Okay. Geen auto's. Hoe maak je hem groot? Omlaag, wat wil je hebben? Zo. Jee. Ja, oké. Toevallig is het vandaag een beetje geestig, omdat er allemaal verzocht werden om een blokje hout mee te nemen. Maar zo is het dus niet bedoeld. Ik vind het gewoon, een mooie inspirerende spreuk. En we moeten niks moeten. Maar als je verlangt naar de mogelijkheden, en als je
verlangt naar de eindeloze zee, dan ben je gezegend dat je in een schitterende tijd leeft. Want ja, dankzij de nieuwe maatschappij met zijn internet en dat we allemaal connected zijn, of connected kunnen zijn, kun je in razendsnel tempo en hoe mensen bij elkaar willen mobiliseren. Maar je kan ook kennis uitdragen en kennis vergaren. Ieder voor zich heeft natuurlijk weer een andere eindeloze zee. Maar mijn eindeloze zee is dat de wereld, ja, dat de wereld mooier gaat worden, beter gaat worden. Doordat we met z'n allen kunnen leren nu, en dat gaat dus ook gebeuren, slimmer werken. En bijvoorbeeld een hot item wat ik in elke krant lees en in elke beleidsstuk, waar wordt gesproken over vergrijzing. Nou, in mijn wereld bestaat er geen vergrijzing, los van mijn eigen haar. Maar het is wel zo dat over 20 jaar dat er een heleboel meer 65-plussers zijn. Maar dat geeft toch niet als we allemaal 2 keer zo of 3 keer zo snel werken. Dus over 20 jaar kunnen al die 65-plussers, die kunnen gewoon lekker van hun verdiende rust genieten. En de kleine groep presterende mensen, die hoeft dan nog maar 20 uur per dag te werken. En per dag? Per week. Kan hoor. Van dat is mijn toekomstbeeld, mijn eindeloze zee. Maar iedereen voor zich heeft een zijn eigen kleine of grote idealen. Waarom baseer je dat op de ritme staat? Nou, dat doen we in de pauze. Okay. Dus gewoon een. Gewoon dat ik zie dat we steeds slimmer en sneller en efficiënter kunnen werken. Ja, maar ik wil er meer tijd over houden. Dat is niet gemerkt hoor. dat komt misschien door andere dingen. Oké. Okay. We kunnen gewoon echt heel veel meer. Maar het leuke is, wat ook jouw ideaal is. Als jij je wereld wil verbeteren op microniveau of op groot niveau, je hebt nu de mogelijkheden ervoor. Je kan er echt morgen mee beginnen. En dat kon gewoon nauwelijks 10, 5 jaar geleden. En nu kan het wel. En het leuke ervan is dat het. Wat? Help? Oh, wacht, dat is een lijst die ik verwijder. Ja, oké. Okay. Oh, ja, ik had beloofd dat ik slecht voor heb. Nou, ik maak het maar, hè. Helemaal. Dat is beloofd. Ik moet wel beloofd staan. Crisis. Het is crisis buiten, zeggen ze. Het staat in de krant en iedereen is bezorgd. En dat vind ik hartstikke mooi, daar ben ik blij om. Want als wij beter, slimmer, leuker willen werken, dan is er een keuze, dan moet je veranderen. Dan moet je dingen anders doen dan dat je ze nu doet. En verbetering is per definitie verandering. Andersom niet, niet dat ik van mensen spreek. Maar verbetering is altijd verandering. En het vervelende is, of het, nou ja, je kan maar mee te doen. De meeste mensen die ja, door hun angsten en door gehecht zijn aan gewoontes, de meeste mensen hebben gewoon een hekel aan veranderen. Dat is nou helemaal zo. Dat zou je altijd wel merken een jaar geleden. Maar als er een crisis is, opeens worden mensen veel bereidwilliger om te veranderen. Nou, dat is mooi. Ja, een van die veranderingen die we bijvoorbeeld nu hebben is social media. Dat is iets wat een nieuwe tool die is gekomen. En tegenwoordig zit iedereen op Facebook of Twitter of LinkedIn of alle drie. Dan zit er misschien wel een uur per dag. En het is nog maar net, het is nog net een paar jaar. Of voor sommigen zelfs minder dan een jaar. Maar ja, als er nou nieuwe veranderingen zijn, nieuwe technologieën, dan duurt het vaak nog een tijdje voordat het echt doordringt. Voordat we echt de vruchten ervan plukken. En dat komt omdat we geneigd zijn om dingen op de oude manier te doen. Bijvoorbeeld toen e-mail werd uitgevonden. Die periode ervoor waren we gewend om de binnenkamer, de post en knoppen open te drukken. Stempeltje erop, 2 gaatjes erin om in orde te doen. Dat was het systeem, want dat moest gewaard worden. Zodra e-mail kwam, dachten we van, oh ja, lastig, want dan heb je 2 stapels, je hebt de e-mail. Maar het heeft voordelen, want het gaat wat sneller met de post. Maar in de bijna alle kantoren in Nederland werden de eerste e-mails, die werden dus geprint, stempeltje erop, 2 gaatjes erin en in de map. En vaak duurt het een paar jaar voordat iemand het idee komt van, hé,
als het toch alleen de computer staat in de buiten komt, hoeven we het niet meer te printen. Hoeft het ook niet meer te korten. Oh ja, ja, nu zijn die orders bijna niet meer. Toch? Social media is ook zoiets. Social media is ontdekt bijvoorbeeld door de politici. Als ik zo mijn oor te luisteren leg, dan als ik het vraag aan mensen van, doen de moderne Nederlandse politici, en dan heb ik over het Tweede Kamerniveau, zijn die actief met social media? Hoeveel procent daarvan? 90. 90, hè? Een andere schatting? 10%. Ja, het is wel zo dat van 150 parlementariërs, zijn er geloof ik 135, 140 hebben een Twitter-account. Ja, die wordt beheerd door iemand anders. Maar dat is die lift, hè? Van die woningbouwvereniging. Dit zijn er twee van. En dat is geen. Dit is redelijk een symptomatisch. Ja. Dit zijn er twee met heel veel followers. Maar kijk eens hoeveel mensen zij zelf volgen. Ja, maar ik weet het niet eens zelf. Zij gebruiken dit uitsluitend om te zenden. Dit is dus geen social media, dit is our social media. dat is gewoon wat het is. En op deze manier voegt het dus weinig toe. Ja. Want ja, wat eerst in de krant stond, staat nu gewoon op Twitter. Ja, dat mag ook nog in de krant lezen. Nee, ja, het enige verschil met Geert Wilders, als hij iets tweet. Ja, dan komt het in de krant. Maar hij kan net zo goed even een persberichtje uitsturen naar die paar kranten, komt het ook in de krant. Ja, dat is de meesten doen dit. Nou, maar dan er zijn het toch in de krant, hè. Ja. En nu gaat het gewoon via de onderlaag van de samenleving. Sorry, wat is het? Nou, pas als het via het persbericht doet, ja? dan moet je in ieder geval de kranten lezen. Ja, maar goed, dat komt op het journaal, of op kranten, of van mij, waar dan ook. Of op nu.nl, of op Teletext. Het komt toch wel ergens. Nee, maar gaat het verhaal nog ergens heen, of blijven we zo doorgaan? Nee, het gaat nergens heen, het is chaos. Ja. Maar ik hoop dat je het leuk vindt. Ja. En daar komt er misschien. Er komt er toch nog iets aan. Maar goed, daar gaan we eens kijken voor. Okay. Je loopt een beetje vast. Maar als het voor politici geldt, dan geldt natuurlijk ook, ik lees krantenartikelen dat 77% van de Nederlandse bedrijven actief zijn op social media. Maar misschien zijn het ook maar 1% die echt actief zijn, die in interactie opzoeken. Actief allemaal, dat is straks helemaal op de bodem van de meer te zien. Maar we hebben toch geen tijd meer, maar hier wel voor. Ja, natuurlijk. Okay. We hebben geen tijd. Wij komen met z'n allen uit een wereld waarin het zenden normaal is, waarin het luisteren normaal is, het luisteren naar hooggeplaatst. En als kind moest je naar je ouder luisteren en aan de begin naar school moest je naar de meester luisteren. Ging naar je bedrijf, moest je naar de baas luisteren. Ja. En keek je tevreden moest de je. De burgemeester van Haren ziet dat toch iets anders. Want die heeft gezegd dat mensen niet naar Haren moesten komen. Ze kwamen toch en hij was. Opperst verbaasd. Ja, maar dat is nu ook veranderd. En de grap is dat die man nog verbaasd is. Ja, ja. Bijzonder, hè? Ja, nou, waar was hij? Ja. Ja, dat is er dus op grote schaal al aan het gebeuren in deze tijd. Alleen lang nog niet iedereen heeft het door. Degenen die het wel door hebben, die doen het nog genoeg. En zoals deze mensen hebben wel door van, oké, je moet iets doen met Twitter. Maar ze snappen nog niet dat je moet communiceren. en niet om op die manier stemmen te winnen, maar om die manier slimmer te worden, om kennis te delen. En wij kwamen uit de tijd dat onze mening niet werd gevraagd. En er waren wel ideeën, maar je moest gewoon luisteren, je moest gehoorzamen. En ja, als je zo bent opgegroeid, dan krijg je ook al snel het idee van, ze zullen het ook wel beter weten, boven. Of we zullen het zelf wel slecht weten, maar is dat ook wel zo? Hoe laat is het? Het is 3:30 bijna. Dus je moet opschieten. Ja. Nou ja, dan hang je wel wat je gaat vertellen. De titel van je workshop was Easy Gracie. Wat is dat? En waarom past permanent beta daar perfect in? Dus daar zit ik eigenlijk nog op te wachten. Ja, dat wel, ja. Van, is dat boekje, wat ik nog steeds niet gelezen heb, inderdaad de moeite waard? Dan moet je me wel even warm maken. Ja, dat probeer ik.
Oh, best. Maar ik weet nog steeds niet precies wat het inhoudt. Ik heb een ander fijn boekje weten. Ja, dat is zelfs dat. Nou, op een indirecte manier wil ik ons aan het vertellen, aan de hand van voorbeelden. Niet ik probeer ik probeer het een beetje speels te doen. Dat we in een andere tijd zijn gekomen en dat deze tijd de mogelijkheden heeft om slimmer te zijn. En we kunnen slimmer zijn door brokstukjes kennis en frisse ideeën en briljante inzichten te verzamelen en door samen te werken. En dat zijn we niet gewend. En nu is een voorhoede van mensen is daarmee bezig. En die komen tot hele grote resultaten. En die komen dus achter dat je met een paar samenwerkende mensen in staat bent om gewoon keihard een complete bedrijfstak omver te blazen. En dat kan. En waarom kan dat? Dat komt door internet en door het digitaliseren. Op het moment dat je gaat digitaliseren, dan heb je geen dure transportkosten meer nodig. Geen per se vrachtwagens en ook niet per se postzegels. Je kan een mailtje sturen. En als je kan connecten met mensen, dan kun je dus in heel weinig tijd heel veel mensen bereiken en mobiliseren. En nu zitten we nog in de fase dat we daar een beetje mee aan het spelen zijn, een beetje aan het piepen zijn. Maar er zijn al genoeg voorbeelden van hoe mensen heel effectief samenwerken. Denk alleen aan Wikipedia. Bij Wikipedia zijn er 1 miljoen mensen uit Nederland, een paar honderdduizend, die gaan een dagje korter werken, die leveren gewoon salaris in, en die gaan thuis in hun vrije tijd, gaan die stukjes encyclopedie schrijven. Dat zijn geen professionals, dat zijn amateurs. Maar ze zijn zo reten goed met z'n allen, door samen te werken, ze hebben complete encyclopedie voortgebracht, die beter is dan de winkel Kids. En daar worden ze niet voor betaald. En nu is de winkel Kids dus failliet, of maar ja, laatst het idee. Volgens mij is er al lang geen winkel Kids bij gekomen. Hetzelfde is gebeurd met Linux. Ja, er waren heel veel mensen die waren boos. Die dachten, we gaan Microsoft helpen. Hey Microsoft, jullie hartstikke leuk wat jullie doen. Het kan beter, het kan slimmer. Maar ja, Microsoft was iemand die wilde luisteren. Die had ook een nul following. Dus dachten mensen, nou, dan gaan we het zelf maar doen. We gaan het gewoon zelf doen. En 1000 programmeurs over de wereld, die hebben samengewerkt en die hebben een besturingssysteem gemaakt, open source, wat gewoon beter is dan wat Microsoft voorbeeld. En dit zijn een paar voorbeelden. Lego is ook sterven na dood, dat is een beetje oudbollig speelgoed geworden. Dat komt opeens in een stroomversnelling, doordat Lego gebruik maakt van de cloud, van de mensen, van de schermen. Die zegt, help ons maar, wij willen graag nu weer luisteren. Die hebben een platform opgezet dat allemaal mensen op de wereld zelf leuke dingetjes maken van Lego. En ja, Lego is nu beter en hipper en winstgevender dan ooit tevoren. En dat komt met name omdat ze gebruik maken van input van samenwerkende burgers. En dus bijvoorbeeld een jongetje uit Nederland van 14 jaar, kleintje Thijs. Ja, die zag ik op een Amerikaans weblog staan, dat wordt door 100.000 mensen gelezen, een foto erbij. Dus per mail is hij geïnterviewd, die jongen. Die maakt de meest schitterende dingen van Lego. Dat konden de mensen die bij Lego in dienst waren zelf nooit bedenken. Dat is gewoon een jochie van 14. En wellicht waren ze 20 jaar geleden ook al slimme jochies van 14. Maar toen wisten we dat niet. En nu kan zo'n jochie iets maken en dat Lego faciliteert dat verspreid wordt. Maar het kan ook buiten Lego om, waardoor het toegankelijk wordt voor een heel groot publiek. Nou, als jij dus nu een organisatie bent of hebt, en je probeert het allemaal nog op eigen houtje te doen, op de ouderwetse manier, dan is de voorspelling van mij en Martijn, die in het boek staat, van je gaat eraan. Elk bedrijf, wordt vroeg of laat ingehaald door groepen samenwerkende mensen, allemaal niet commercieel, die wel hun collectieve kennis gaan samenbrengen. En die zijn samen, zijn die altijd slimmer dan jij. Dus als je als organisatie nu wilt overleven, prima, maak dan gebruik van die mensen. Ga dat niet autoritair doen,
ga niet zeggen wij weten het ook beter, ga niet vertwijfelen, maar maak er gewoon heel dankbaar gebruik van. Want ze willen het maar altijd graag. Het maakt niet uit of je een overheid bent of een commercieel bedrijf. Ja, één bedrijf wat het heel slim doet, is Facebook. Die doet eigenlijk helemaal niks. Die zegt tegen 800 miljoen mensen op aarde, van jongens, vertel me wat jullie leuk vinden en schrijf dat op. Nou, dat schrijven ze allemaal op. En al die mensen hebben de content geleverd voor Facebook. Kostprijs 0. En Facebook is 100 miljard waard. Nou, misschien iets meer. Ja, misschien. Ja. Nou, we gaan even doorheen fietsen. Communiceren wordt weer twee richtings verkeer. Ja, maar de burgemeester, hè, of de baas, of de chef, of die weet het toch beter. Nou, met de pastaproef, als ik iets meer tijd heb, dan doe ik de pastaproef. En dan heb ik een schaal van pasta. En dan mag iedereen voorspellen of raden hoeveel erin zit. Hoeveel stukjes pasta. En wat blijkt nou, als je het gemiddelde neemt van al die voorspellingen, dan heb je zo'n beetje het juiste antwoord. Dat is de wisdom of the crowds. En het gekke is dat als je de individuele voorspellingen kijkt, dan loopt echt uiteen van 75 tot 2000. En het gemiddelde klopt weer. Maar stel nu dat jij een directeur bent van een bedrijf, of je bent een minister, en je gaat alleen je eigen voorspelling gebruiken, je gaat dus een inschatting maken. De ene maakt een inschatting van 75, die zit er heel ver naast. En de andere maakt een inschatting van 2000, die zit er ook heel veel naast. En die wil zeggen van ja, niemand doet dat op eigen houtje. Ja. Alleen een dictator neemt op eigen houtje zijn beslissingen. En de minister wordt geadviseerd en CEO wordt geadviseerd. Ja, door een paar mensen die ook wel eens de neiging hebben om datgene te adviseren wat degene graag wil horen. Mensen aan de macht hebben vaak wel de jak liggen schoen zich. Nou, hier heb ik een filmpje, eens kijken of je het doet. Want dit is, bedoeld. Kijk, dit soort praatjes van een half uur, die zijn bedoeld om te inspireren. Hebben we geluid? Ook nog niet. Eentje links. Ja. Nou, hij staat straks, dan kan ik gewoon even tussendoor iets vertellen waarom ik dit laat zien. Dit zijn spreeuwen. En die waren vorig jaar, of ja, daarvoor weet ik niet, echt in Utrecht, wekenlang. Ja. Waren 60.000. En die kwamen elke avond tegen zonsondergang beginnen ze een heel stukje doen. Bouke Utrecht. Een half Utrecht die stond te kijken en ze vragen, oh wat mooi. En de andere helft zat te vloeken van mijn auto, wat ondergeklopt voor ze erg. Maar het knappe hiervan is dat dus 60.000 vogeltjes met z'n allen tot wonderbare dingen in staat zijn. Terwijl ze hebben daar geen stoplichten. Ze hebben geen volkswerk bij de zit een dialoog in de zaal. Is er een regisseur? Is er een koning? Is er een leider die hen leidt? Hebben ze spelregels en wetten? Hebben ze procedures en protocollen? Doen deze beesten aan bureaucratie? Of vliegen die gaan met z'n allen? En zijn die samen tot iets in staat? Volgens wetten, procedures en protocollen. Heel simpel, maar het zijn wel beter procedures en protocollen. Ja, maar is er controle? Wordt daar strenger? Wordt daar nee, ook nee. Gehamerd? Nee, als je eruit buiten doet, heb je nog een pachter. Ja, precies. Die hebben het al. Zijn ze ook samen iets aan het vangen? Dit zijn alleen maar hele simpele zijn vogels. En wij als mens hebben een heleboel meer mogelijkheden. We hebben veel meer hersenen. Dat kunnen we wel even denken. Ik kan alleen niet vliegen. Maar ja, bijna. Als die vogels dit kunnen, dat ze alles samenwerken, kunnen mensen dat toch ook wel, zou je zeggen. Alleen dan moet je wel even geloven.
Want zo zijn we niet opgevoed. We zijn opgevoed van het wordt voor ons beslist. En in plaats van we werken samen, informeel samen. Als je samen informeel samenwerkt, dan ben je tot hele grote prestaties in staat. Een heel klein beetje stroomlijnen. Maar je hoeft niet altijd per se te vergaderen. Je hoeft niet altijd eerst een baas te benoemen. En dat allemaal te notuleren en wetten te maken. En nou ja, Wikipedia en Linux, dat zijn daar bekende voorbeelden van. Maar je ziet er steeds meer. En dat ontstaat eigenlijk door... Zou je nog even willen helpen? Om even terug te kijken uit. Hoe je het ook zou kunnen zien, ja, het is maar een idee waar we natuurlijk over discussiëren, maar doordat de samenleving en de technologie verandert, verandert ook hetgene wat belangrijk is. In de tijd van de landbouw was het vooral heel handig als je heel erg sterk was. Toen kwam de industriële revolutie, eind 1800, en toen hebben we hele slimme manieren bedacht om samen te werken in die tijd. En dat was ja, bijna militaristisch, een hele strakke organisatie. Maar de mensen werkten in een fabriek. En in de fabriek is het zo dat als Jantje een moertje pakt en Pietje een bouwtje, dan is het handig dat ze niet gaan discussiëren. Het is handig dat ze ook tegelijkertijd aanwezig zijn en tegelijkertijd pauze hebben. Want zo is dat systeem gebouwd. Als mensen in een industriële omgeving werken, is gehoorzaam zijn een hele belangrijke eigenschap. En dat heb ik ook op school geleerd. Op school moest je braaf in de klas zitten en de armen over elkaar. En je had juist een moderne leerkrachten en er werden wel dingen gezegd. Maar in principe kwam het er toch op neer, je moest gehoorzaam zijn. Tegenspraak werd vaak niet echt gedoe. Tegenwoordig leven we in een tijd dat de meeste mensen zijn kenniswerkers. Die werken op kantoor en die werken met een computer. Maar ze werken nog volgens dezelfde spelregels van de industriële revolutie van een heel geleden. En niet dat die spelregels niet goed waren, die waren hartstikke goed. Maar ja, het is uitgesloten dat dat op dit moment nog steeds de slimste manier is van samenwerken. Nou, daar gaat die situatie over, om dat te zien, te willen zien, te observeren en te kijken hoe je daarmee om moet gaan. Nou, het is een heel saai plaatje. Lees het maar even, dan ga ik het niet allemaal vertellen. Nou, ook controle en loslaten, dat zijn we. Het is wel een andere manier van samenwerken. Ja, dat gaat nog wel een tijdje duren. Dat maakt het niet meer mee, al die veranderingen. Nou, het is een bekend misstand. Hè. Het is een nieuwe technologie en je wordt er blij van. Als dat in je zit om er blij van te worden en dan vervolgens valt het tegen. Ja, want dan gebeurt er niks. Lijkt het. Omdat het langzaam ontarmd moet worden. En als iets bijvoorbeeld een 0.25% van het land iets doet en het verdubbelt aan 0.5%, is het nog steeds niks. En als het dan weer verdubbelt aan 1%, is het nog steeds niks. Maar die jaren daarna dan gaat het echt 2, 4, 8, 6. Voorbeeldje. Hoeveel mensen hier in deze zaal hebben een tablet? Kijk eens aan, dat is ongeveer iets 60%. Ik ga een beetje binnen. Nou, dan wordt het 65%. Oké, nu even een vraag. Of jullie een schatting, het antwoord weten we niet. Maak eens een schatting, hoeveel in deze zaal, nu zijn het 60, hoeveel mensen in deze zaal hadden 5 jaar geleden een tablet? Hoeveel procent? Nee, dat is een jaar geleden. 2 jaar. Maar goed, dus één slimmerik die meteen paspoort 0 zegt. Maar als hij niet in de zaal had gezeten, dan kwam er uit de zaal, ik heb de pakken getest, dan kwam meestal nou, 10%, 20%. Maar de hele tablet bestaat pas sinds in Nederland, sinds juli 2010. Nee, het iPad bestaat al lang.
Toen was de eerste iPad in Nederland. Het hebben ze bestaan in de jaren. Zo hard. Zoek op Wikipedia, tablet. Dus er zijn wel iPad voorlopers geweest. Als ik goed heb, 23 juli. Ja. In januari 2010 heeft Steve Jobs hem laten zien. In maart was hij in Amerika. En in juli in Nederland. Of juli. Juni of juli. 2010. Dus net 2 jaar. Zo hard gaan veranderen. En wat ook belangrijk is met veranderingen, is dat het van een kleine groep moet het groeien naar een grote groep. En daar is internet en social media. En in de ruimste zin is het woord, want ik reken af hoe bij e-mail en sms, WhatsApp, weblogs. Alle vormen van digitale communicatie, daar kun je gewoon heel snel mensen bereiken. En daardoor gaat die snelheid steeds sneller en sneller. De veranderingen duren niet meer een generatie, die gaan nu echt met een paar jaar. En dit is, naar mijn idee, de grootste uitdaging van de 21ste eeuw. Het staat wel een beetje voor de letters. Sorry, de grootste uitdaging van de 21ste eeuw is het slim gebruik maken van al onze collectieve intelligentie. Want op terreinen waar we dat doen, dan zie je gewoon echt een sprong voorwaarts. En de grap van deze tijd is dat we dat allemaal stuk voor stuk zelf kunnen doen. We kunnen dat zelf ontplooien. Je hoeft niet meer de bureaucratie in. Je kan gewoon dwars om de bureaucratie heen. Want door het alles digitaal is, heb je geen opstartkosten meer. Je kan tegenwoordig gewoon op een politieke partij beginnen. En je kan nog succesvol worden ook. Je kan gewoon een nieuwe politieke partij beginnen en over een jaar kun je gewoon 10 of 20 zetels hebben. Dat was uitgesloten omdat je niet eens mensen kon bereiken. Je moest ze opzoeken. Je moest folders drukken en dat kost heel veel geld. Je kan tegenwoordig een winkel beginnen met 100 euro. Dan is het weliswaar een webshop, maar dat doet er niet toe. Die kunnen zo groot worden, kijk eens naar bol.com, dat ze 10 jaar later ook al een beetje verdiend zijn. Kosten die zijn voedsel. Dus het gaat erom om slim gebruik te maken van kennis. Dus niet alleen je eigen kennis, maar ook kennis van en ideeën van andere mensen. Communicatie is daarin key. Zit ik in de vorm? Nee. Ja, dit is de mix. En dit is natuurlijk een oud verhaal, dat bestaat al 10 jaar, maar het duurt nog even voordat het collectief het kwartje valt. Kennis is transparant geworden. Dat was ook niet zo. Ook heel belangrijk. Je kan alles in no time opzoeken. En meer dan ooit, en gedetailleerder en beter dan ooit, dat het ooit in de krant heeft gestaan. Nou, dit is misschien wel de essentie. Of ja, als je iets wilt zien in één zin samen wil vatten. Ja, het woordje democratie kun je daar ook tegen tussen aanhalingstekens zetten. Ja, ik vind het wel iets democratisch. De macht is aan terugkeren aan het volk, aan de gewone burger. Niet aan mensen die per se wat geld hebben. Nou, dit is dan een provocerend gevolg. Omdat we het vroeger niet zelf konden doen, we waren gewoon echt keihard afhankelijk van instanties. Dus we moesten ons dan ertoe wenden of er deel van uit gaan maken. Wij waren gedwongen ons aan te passen aan de organisaties. Nou, dat hoeft niet meer. Sterker nog, het is al andersom geworden. Organisaties hebben zich maar aan te passen aan ons. En als ze dat niet doen, dan richten we morgen een concurrent op. En dat kan, ja? Oh. Hoe rijm je dat met wat ik ondertussen zie in het veld van de gezondheidszorg en onderwijs, die juist ontzettende
druk van bovenaf, ja, uit de regering en vanuit om controle vast te houden, om regels op te stellen, dat is reflex, om te regelen. Reflex. met zorg is dat er heel veel wetgeving aan vast zit. En het is vrij moeilijk om nu zelf initiatieven te ontplooien. Een vrije markt, hè? Dat is al geprobeerd. Ja, maar het kan wel. Het kan, maar het is lastig. Het zit daar met de financiering. Ja. Want je gaat zelf een zorgproject opzetten, maar het wordt niet goedgekeurd. Hetzelfde met scholen. Daar moeten mensen. Voordat je daar. Er zijn verzand initiatieven dat mensen andere scholen dan doen. En de chef Neuvel, ja. Dat ze dan. Maar het onderwijs gaat het wel veel sneller. Ja, dat zijn privéscholen. Als je HBO-criteria inderdaad, dat hele accreditatieproces wordt steeds meer gestandardiseerd. Waardoor alles wat je niet kan vaststellen in standaardnormen, dat bestaat niet. Dus leerintelligentie op zich, creativiteit, dat soort dingen, die zijn niet duidelijk meetbaar. Dus dan valt het van het bad, ja, zeg maar. Ja. Daar kun je nog steeds mee bezig, maar dan heb je privéopleiding. Ja. En dan kost het weet ik veel hoeveel om een jaartje les te krijgen. Ja. Nomads bijvoorbeeld is zo'n voorbeeld. Ja, maar je kan het ook anders zien. Je kan ook zeggen van, waar het om gaat, dan gaat het kennis. En wij sturen mensen, of onze kinderen sturen naar school. En dat wordt gezien als de hoofdleverancier van kennis. Hmm. En dat is ook een must. Een kind moet een diploma halen. Nou, dat is al achterhaald. Dat is eigenlijk al onzicht geworden. Dus eigenlijk is er alleen nog een schoolplicht die dient je naar school te gaan. Maar dat is tot en met 16 of zo, wat is het? Ja, 18. Maar als je nu bijvoorbeeld. Als jij nu interesse hebt in economie en je schrijft hier als economiestudent bij de universiteit. Dan ben je een heleboel duizenden euro's kwijt. Maar je kan meer dan die kennis halen voor 15 euro. Dat is goed, hè? Nou, moeten ze doen om het wat er dan van de hulp is. Ja. Nou, je kan bijvoorbeeld een abonnement op de bibliotheek nemen en je hebt een internetaansluiting. En dus al die kennis die kun je opzoeken, opvragen. Ja, die onderwezen wordt. Ik bedoel, onderwijs heeft dezelfde functie als de pers. Je kunt inderdaad gewoon bang op internet, maar wat is nou inderdaad. Ja, oké, maar nou komt stap 2. Dus dat je op datzelfde internet mensen gaat zoeken waarmee je discussieert. Ja. En dat zijn niet alleen leerlingen, dat zijn ook docenten. En dit is al aan het gebeuren. Dus in Scandinavische projecten hebben al iets van 50.000 leraren die hun eigen lesmateriaal online zetten. Die kunnen dus bij elkaar snuffelen en elkaars lessen verbeteren. Kaan.org. Ja, Kaan Academy is een. Als jij een zoon of dochter hebt die moeite heeft met wiskunde. En omdat die boeken niet goed zijn, of de leerlingen niet goed zijn en je snapt het zelf niet. Dan kun je op internet filmpjes opzoeken. Dat een kind in één keer pas gewoon het begrijpt. En dat kan allemaal tegenwoordig. Kaan Academy, spreek Kaan. K-H-A-N. K-H-A. Ja, dat is ook een goeie, want je hebt de Joodse Kaan en de Indische. Hij zegt het goed. Kaan.org. Ja. Of .com. In Amerika hebben we al 3000 scholen die dat na heel veel weerstand en zoals het altijd gaat, nu nog maar. Ja. Ja, Apple is ook aan het doen. YouTube. Dit is even de titel van het boek, een van de belangrijkste bouwstenen vind ik van wat EasyCatsie begint met een hoofdstuk dat heet Easycratische Bibliotheek. En er worden een aantal boeken opgevoerd. Zo, kijk, dit zijn brokstukken kennis. En dat is leuk. Dit is allemaal erkende kennis. Alleen, nou, ik heb op economie gestudeerd. En ik weet best wel veel over bedrijfskunde en economie. Maar al die boeken, die kende ik eigenlijk nog helemaal niet. Die zitten niet in het gewone studiemateriaal. Als je dan ook nog eens een keer die boeken gewoon gaat combineren, dan ontstaan er leuke dingen. En wil je kennis verbreden, dan, dat blijkt ook uit allerlei boeken, theorieën over innovatie. Innovatie is niet een briljante geest of zo, een Einstein iets gezind. Innovatie werkt ook niet door 10 experts bij elkaar te zetten. De echte innovatie komt altijd van buitenstaanders. Telkens weer. Als je over 5 jaar een nieuwe auto gaat kopen, dan is de kans heel groot dat automerk Google heet. Bijvoorbeeld. En als je over 20 jaar een huis gaat kopen, is dat huismerk waarschijnlijk IKEA.
Of Hooghovens. Hooghovens, Corus, Tata, die zitten nu in de woningindustrie. Die bouwen huizen voor $750. Compleet huis. Wordt hier gebouwd, gaat in India. Daar weet bijna niemand nog. Daar zijn ze mee bezig. Er zijn bedrijven bezig met auto's maken voor €1,000. Google is bezig met een compleet nieuw autoconcept. Daar heb je geen bestuurder meer nodig. Ze zijn in Amerika al zover dat hij daar in één staat mag je op de weg rijden, mits er iemand op voorwerp zit. Maar de gevolgen daarvan, die zijn immens als je erover na gaat denken. Je hebt Californië mooi zo. Ja. Want dan heb je zelf geen rijbewijs meer nodig. Hoef je ook geen 18 meer te zijn. Je hebt ook geen parkeerprobleem meer. Geen file meer. Want je zegt van de auto, ik ga even hier lekker naar de binnenstad. Ga jij even de stad naar uit? Of ik nieuwe stuur ook sms'je weer terug moet komen. Dat kan niet. Dit is geen toekomst meer. Ja. Dit bestaat al. Dit bestaat. En als je dus zelf slim en innovatief wil worden, kijk, mensen zijn gewone dieren. Wij zijn van nature allemaal geneigd om in ons eigen kringetje te kijken. Ja, vroeger zaten we in een stam, om de kampvuur. En in dat kringetje hadden we dus allemaal dezelfde kennis. Daar werd je niet wijzer van. En antropologen vinden af en toe wel eens een stam ergens en die leven dan ook nog eeuwen terug. En het leuke wordt als je dus twee stammen bij elkaar gaat brengen. Dan zegt de ene die heeft verstand van aubergines en de andere van courgettes. En samen kunnen ze een heerlijke ratatouille maken. Of de ene moord de andere uit. Dit geldt dus ook als in je sociale netwerk, je vriendenkring, je bekenden, mensen met wie je omgaat. Als je bijvoorbeeld een nieuwe baan nodig hebt. Of je wilt een tip voor een nieuw boek of zo, of een nieuwe muziek horen, die hoor je zelden uit je vaste kringetje. Het meeste wijsheid en nieuwe ideeën krijg je van vage kennis. En het leuke van social media is dus dat je vage kennis kunt sparen. En je kunt ze ook. Je kunt allemaal het verhaal van 10 jaar geleden op je vakantie. En je ontmoet een raar, maar interessant, grappig, leuk figuur. Iemand die eigenlijk niet in jouw kringetje hoort, maar op vakantie. Hartstikke leuk. Breng je een leuke avond mee door. Je hebt de meest prachtige, geniale dingen gehoord. En je schudt elkaar op de schouder en je wisselt adressen uit. We bellen nog, hè, maar dat gebeurde dus niet. Ja, want dat dacht je wel. En misschien stuur je nog één keer een kerstkaart. Je doet het op. Jammer, foetsie, wegvage kennis. Maar nu haak je zijn vriend in Facebook. En dan loop je niet de deur plat. En misschien heb je nooit contact. Maar je ziet er wel in updates. Dus je wordt toch dagelijks of maandelijks word je verblijd met allemaal die leuke, rare ideeën uit andere cirkeltjes. Nou, in de huidige wereld, die bestaat uit mensen die nog steeds allemaal, dat zou zo blijven, we staan in cirkeltjes. Maar al die cirkeltjes hebben raakvlakken. En op de raakvlakken van cirkeltjes heb je knooppunten. En die knooppunten die zijn essentieel in het doorgeven van informatie. En dat kan waanzinnig snel gaan. En je kan je eigen kansen heel erg vergroten door hetzij zelf een knooppunt te worden, of om vage kennis te verzamelen. En als je bijvoorbeeld gevolgd op de Twitter en dan denk je van, oh, die komt uit België. Oh, die hoef ik niet, want die is uit België. Dat is ook mijn reflex. Ja, dat is, maar van natuur is dat mijn reflex. Of die is 70, of die is 18. Ah ja, dat is een andere wereld. Of dat is een hardrocker, dat is een andere wereld. Nee, die moet je juist wel gevolgen. Want daar vind je van, daar krijg je nieuwe input van. Even de beste advies die ik heb. Ja, verrassend. Zoek een goede vriend van 20 jaar ouder en eentje van 20 jaar jonger. Zorg dat je die hebt. Alleen dan al word je een wijze mens. Nou, ik sla me over. Een heel vreselijk onbeduidend, onbenullig voorbeeld. Gelukkig moeten een paar mensen lachen. Waar heb ik deze? Ik ken Wilbert Lering niet. Wilbert Lering is misschien wel een magazijnchef die op zijn werk helemaal niks te vertellen heeft.
En dan komt hij dus thuis. En dat was op 17 juni. Hij zit voetbal te kijken en Wilbert die bedenkt een leuke grap. En die plaatst hem op Twitter. En wat gebeurt er? Een uur later is die 4000 retweets. Dus kennelijk was die grap leuk. En in no time wordt Wilbert een beetje famous for 50 minutes. Oh, is het klaar? Het is bijna tijd. Oké, okay. Wat is het? 1 minuut 52? 2. In een paar minuten tijd heeft Wilbert meer dan 100.000 man bereikt. En ik wil zeggen, ja, deur, lekker belangrijk, dat doet Joep van Teck ook. Ja, maar één verschil. Joep van Teck was daar ook 10 jaar mee bezig. Eerst was zijn familie, toen een klein podiumpje. En 10 jaar voorzien in tv komt en op tv komt en ook. Maar tegenwoordig kan Wilbert in 1 uur, en dus jullie ook, kunnen in 1 uur bekend zijn bij 100.000 mensen. Maar als je dat met een goede mop kan doen, dan kan je het ook met een goed idee doen. Dat bijvoorbeeld, wie weet, van zo'n leesteken, van een sms'je of zo. Wie weet dat aanslaat en 100.000 mensen. Dat kan gevolgen hebben. Je kan heel klein en arm en laag opgeluid en niks in de melk te bokkelen hebben, maar je hebt opeens power. Nou, ik moest afronden. Nou, dit... Dank voor jullie aandacht. Kennis moet stromen. En daardoor delen Martijn en ik ons boek ook gratis uit. Hier staat een linkje. Het is heel makkelijk te houden. Gaat hij ook weer live hebben? Ja, ook. Ja. Maar als je bit.li easy delen, dan... En dan nog tot slot. Ja. Als jullie nog vage kennissen zoeken, ik bied me aan, je mag me gewoon volgen op Twitter. Nou, dit was het. Tijd voor vragen is er niet, maar dat kan wel in de bomen gangen na afloop. Ik blijf wel even hier rondzirkelen. Om 6 uur komt er nog een presentatie van mij. We mogen nog chaotischer, maar dan ga ik minder zenden. Dit is gewoon zenden natuurlijk. Ja. Maar dan ga ik proberen even te... Dankjewel. Bedankt. Dankjewel. Dankjewel.